Hallo allemaal, vandaag gaan we de eerste goodie bag openen van Chainsaw Man. Wat zit er allemaal in? Ik ben ook zeer verrast wat erin zit. Een Denji bord, klapblok, een Makima poster van Chainsaw Man, een Denji acrylic figuur stand en een Aki muismatje en een Denji kussen. Dat was alles wat erin zat. Ik ben super benieuwd wat ik nog meer kan vinden. De volgende keer op Heroes Made in Asia. En dit was mijn review van mijn eerste goodie bag.